Namens het land Curaçao heet ik u welkom bij de dodenherdenking bij het gedenkteken aan het Waaigat. Tijdens de herdenking worden alle militairen en burgers die sinds het uitbreken van de Tweede Wereldoorlog tot op heden, wanneer en waar ook ter wereld, in het belang van het Koninkrijk of tijdens vredesmissies van de internationale organisaties zijn gevallen, dan wel door oorlogshandelingen en of terreur zijn omgekomen, op sobere wijze herdacht. Awe riba commemoración de víctimas de guerra. Un día más, nos estamos juntos para dar honor a nos héroes. Udenge lucha para paz y libertad a perder la vida para nos, por el privilegio de por viva nos libertad awe. Bang honra que nos accionan, no awe so, pero tu día es dan qua entregar la libertad para tu hora y tu momento nos, por así, es mío escojo. Banduna valor y crea valor, vivando nos libertad más consciente. Vrijheid is niet iets wat je bij een ander kunt verwachten. De grootste vrijheid ligt in het verlangen naar vrijheid dat je in jezelf bij je draagt. Door de onvrijheid te bestrijden houden we hen die vielen dicht bij ons, levend in onze herinnering. Zo eren wij de gevallenen. In alle vrijheid. Wij koesteren de vrijheid waarin wij nu leven. Dit zijn de tijden waarin wij in alle vrijheid ons eigen mening mogen uiten. Tijden waarbij wij onze stem mag laten horen. Wij zijn er ook bij. En wij zijn vrij. In het vrij zijn houdt niets en niemand ons meer tegen. Om te spreken, om te kiezen, om te leven. Onze vrijheid stellen wij met ons allen zeer op prijs. Het is waardevol en dat raken we nooit meer kwijt. Ik denk is heel erg belangrijk, omdat de vrijheid die we hier hebben het jaarlijks herdenken waard maakt. Er zijn veel slachtoffers gevallen vanaf de Tweede Wereldoorlog. Die hebben hun leven voor niets gegeven. En ik vind 1 keer per jaar een moment om daarbij stil te blijven staan, vind ik heel belangrijk. Dat simplemente ongos enenaki a sacrificar tudo lo que potatin de nan vida, nan libertad. Lucha para ganhar liberdade, para nós portar também da tranquilos aqui, bij school, bij trabalho, sem worden perseguidos, sem worden maltratados, of por nós vida na risco nan grande. Op deze plaats staan we stil bij al die mensen die sinds het uitbreken van de Tweede Wereldoorlog zijn omgekomen. In oorlogssituaties en bij vredesoperaties. Het is goed te herdenken dat die vrijheid niet vanzelfsprekend is. Door de vrijheid die we ook aan hen te danken hebben, in te vullen, te gebruiken, door voor het goede te kiezen, opdat zij niet voor niets gestorven zijn.